Goedemorgen guys, welkom bij een nieuwe vlog. Vandaag ga ik jullie meenemen op mijn full body workout. Ik doe nu enkel op het moment full body workouts, omdat ik totaal niet weet of ik nu 1, 2 of 3 keer per week naar de gym kan gaan, omdat ik het beste druk heb. Dus in het geval dat ik maar 1 keer ga, dan heb ik dan toch die full body gehad en heb ik mijn spiermassa eigenlijk niet zeer beschermd. Want zoveel is er eigenlijk ook maar nodig om een spiermassa vast te houden. Goed nieuws dus, zeker voor mensen zoals mij die nu ook andere dingen zullen proberen, zoals dat fighten, dat lopen. Maar dus toch een spiermassa zoveel mogelijk beschermen. Dus full body workout on the menu, pre-workout, koffietje, puur chocolade, kiwi. Nou, niet gefast is vandaag, ik heb al 2 zware dagen achter de rug, laag in calorieën gezet, dus ik voel dat ik toch iets nodig heb. Natuurlijk al wel gehydrateerd met water, zout en vers citroensap. Dikke kloten, de intra-workout is volledig uitverkocht, ook mijn privé-stages erdoor. En de levering is normaal gezien volgende week, fingers crossed. Alright, see you in the gym. Haha, topnieuws, mijn pre-workout is juist aangekomen. Flesje Ciroc. Flesje Bumbu. Dat gaat er pas naar pomp van, hè. Bacardi Coconut, super tasty, believe me. Je weet dat jongens, alcohol is niet goed voor jullie. Drink met verstand. Nee, all kidding aside, ik drink niet veel. Af en toe pak ik wel eens een drankje. Iedereen moet wel eens van iets kunnen genieten. Dus live a bit, guys. By the way, bier, rete slecht. Maar deze bierke, maat, echt wow, fucking goed. We waren gewoon beltrooien in Antwerpen. Woodcutter, ik zag dat staan. Coconut, caught my eye, geprobeerd en echt fucking lekker. Gelijk besteld. En daarom dus ineens de collectie weer groot. Ik ben wel een kokosmens, hè. Nee, vodka is ook coconut. De rum. Dat is ook coconut. 80-20 regel, jongens. Niet vergeten. Niet iedereen dag bier zapen, niet iedereen dag alcohol zapen. Maar in het weekend is 1 drankje, 2 drankjes. Gewoon niet van dood gaan, oké? Okay? Jordi! Jonas! Are you ready to rumble? Always! Let's get it! Echt. Wel niet nuchter, godverdomme, die min 90, dat gaat nooit lukken. Boom! Alright, full body. Het zijn veel oefeningen natuurlijk, dus we gaan super zitten vandaag. Met altijd tegenovergestelde spierroepen. Arnold Schwarzenegger deed dat vroeger ook altijd. Dus nu, leg extensions met leg curl. Ze beats gaan we dan doen, bench mee optrekken. Nu voor de benen, je gaat zien, ik ga niet te zwaar gaan in gewicht. Ik kan vooral hogere reps doen, 20 reps. Omdat mijn benen die zijn vrij massief in zichzelf en ja, ik wil niet dat die nog dikker worden. Hoe squeeze dan die top? Twee setjes, een roeivariant met een picnic fly. Kunnen we die navel trekken. Alright, we gaan een tricepje doen, want I'm running out of time. Dus we gaan een bicep doen, een tricep en een shoulders. Giant sets formaat achter elkaar. Hier wat gaan we hier doen, we gaan de isometric holds doen. Dus dat ziet er als volgt uit. Ah.
pak die bar op deze punt. Gewoon we vasthouden voor 7 seconden. 4, 5, 6, 7. Traag omhoog. Tot daar boven zit het punt. En terug zak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Controleer de beweging is heel belangrijk. Je hebt niet echt voor te pikken. 5, 6, 7. Amai. We zijn er ontkomen. Dat is tot gatsje. Dit stop beneden, elleboog goed binnen houden, juist niet doorstrekken. Kijk, bij de side raises gaan we ook weer een isometric hold werken. Gewoon eerst 10 à 15 seconden, afhankelijk van wat dat kan, vasthouden en dan aantreppen. Filip, 2 dagschotels alstublieft. 2 shakes. Alright guys, we zijn terug thuis. Het was een fucking toptraining. Lang geleden dat ik zo goed getraind had. Nice. We zijn nog naar Albert Heijn geweest, want ik moest nog wat vlees gaan halen, want mijn levering van muscle meat is wel later dan gepland. Ik heb wat kippenburgers gekocht, veel bananen, natuurlijk wat aardappels, eieren, of course, pure chocolade, broekje voor mijn ontbijt, en ook deze. Ik ben een beetje beschaamd om het toe te geven. Een soort van smeerkaas, maar het is vegan. Fuck man. Maar het is gewoon lekker en gelukkig sojavrij. Dus het is oké. Ook nog cheat tip. Deze ijsjes. Fucking nice. En ook dit was in de afslag. Kon ik niet meer staan. Espresso martini. Ja, Jonas, weer al alcohol. Even ter toelichting. Ik ben nooit zat. Oké? Plus, als er vrienden komen, ik ben ook gewoon een keigoeie gastheer. Iedereen krijgt van mij altijd een drankje. Dus al die alcohol dat je ziet, er is natuurlijk niet alleen maar voor mij. Alright, we gaan mijn ontbijt fixen. Alright guys, mijn ontbijt. Wat doe ik nu van voeding? Dus meestal doe ik dus fasting. Vandaag uitzonderlijk niet. Mijn theorie, mijn eiwit target is 300 gram eiwit per dag. En dat is eigenlijk zo het enige waar ik nu echt naar kijk. Calorieën, dat varieert wel naar hoe ik mij voel. We gaan zien, mijn ontbijt, don't get jealous. Dat is de maaltijd waar ik eigenlijk gewoon een beetje nuts ga. Omdat het dan mijn eerste maaltijd na mijn training is. En weet je, de calorieën kunnen er gewoon af. Ik train zwaar, ik train ook nog dat lopen extra, dat sprinten. Heel intense MMA trainingen, dus ik verbrand veel calorieën. Dus voilà, deze maaltijd doe ik basically een beetje wat ik wil. Buiten dat ik mijn protein targets wel hit. En dan ja, verder zorg ik gewoon dat ik niet te veel calorieën meer binnenspel in een dag. Maar voilà, mijn ontbijt geniet ik dus op deze moment. En dat marcheert goed voor mij. Mijn shape is eigenlijk alleen maar... Allee, ik ben echt super tevreden met de creatie. Mijn eik is gemaakt. Er waren er 10. De helft van genomen voor deze maaltijd. De andere helft is voor later. Op dus een broodje. Met van die vegan paste, avocado. Toastje préparé. Want ja, gewoon fucking nice. Toastje met préparé. En dan nog een danjoker. Dus voilà, dat is mijn ontbijt. Alright guys, meal 2. Halve pot van deze en 60 gram whey van deze. En nog wat puur chocolade. Protein, bam!